Wilders heeft flink gewonnen bij de gemeenteraadsverkiezingen. Betekent dit dat de hoofddoek zal worden verboden? En hoe komt het eigenlijk dat het in de politiek zo vaak gaat over migrantenvrouwen, terwijl zij zelf zelden aan het woord komen? Ik spreek hierover met ex-minister Ella Vogelaar van Wonen, Werken en Integratie. U schreef er een boek over, De Verborgen Kracht van Migrantenvrouwen. En we kijken eerst naar een filmpje. Hallo, tijd niet gezien, ja. Beste kijkers, u ziet het. De minister van Wijken, Wonen, Integratie, Ella Vogelaar, is aangekomen in Amsterdam op haar tour. Samen buurten, samen beter. En waar gaat het om? Ze gaat alle wijken langs, alle ghettos, als een soort Sinterklaas om doeken te beloven voor goede projecten. Wilders noemde haar knettergek, de oppositie vond haar te soft en Wouter Bos had geen vertrouwen in haar beleid. Maar terwijl Populistisch Nederland en haar eigen partij geen vertrouwen hadden in Vogelaar, was Ella populair onder migranten in de vier grote steden. Waar anderen spraken over problemen, sprak zij over kansen. Waar haar voorgangster en zelfs haar eigen partij het hadden over de Marokkanen, weigerde zij te generaliseren. Met een ministerie zonder portefeuille nam zij het op tegen het uitsluiten van kansarmen. Ze liet zich niet meeslepen in de hysterie rond het migrantendebat. Ze bleef vechten tegen de verruwing in de samenleving. En streed tot haar laatste dag voor de verbetering van haar 40 Vogelaarwijken. Ella stond er steeds vaker alleen voor. Totdat uiteindelijk de PvdA-leiding besloot het vertrouwen in haar op te zeggen. Ze schreef een boek over deze periode, 20 maanden knettergek. En trad toe tot de raad van advies van een reïntegratiebedrijf dat zich richt op het begeleiden van mensen naar werk. En nu heeft ze een nieuw boek, De Verborgen Kracht van Migrantenvrouwen. Nou, over het boek zullen we het straks hebben. Nog even terug naar de gemeenteraadsverkiezingen. Zijn dit zwarte tijden? Had u dit zien aankomen? Nou ja, het was duidelijk natuurlijk dat daar waar Wilders in Den Haag en in Almere meedeed doet aan de verkiezingen, dat de kans groot was dat hij fors zou gaan winnen. Ja. Nou, en Almere de grootste partij geworden. Den Haag gelukkig. Het is toch schrik als dat uitkomt? Ja, natuurlijk. Absoluut. Bedoel, als je realiseert dat hij ruim 21% van de stemmen in Almere heeft gehad. Ja. Als je dan om je heen kijkt en denkt, nou, 1 op de 5 mensen heeft een stem uitgebracht voor Wilders. Waarom? Hoe is dat zo ver gekomen? Nou, ik denk twee dingen. Hij vertaalt natuurlijk op een, ja, ik bedoel, je bent het niet eens met zijn standpunten, maar als politicus op een hele slimme manier het ongenoegen in de samenleving over twee dingen, denk ik. Het ongenoegen over migranten, waar mensen bang voor zijn, angst voor hebben of last van hebben. Want dat gebeurt natuurlijk ook als er jongeren zijn die overlast veroorzaken of criminaliteit in de criminaliteit zitten. Maar zeker zo belangrijk is als je met mensen praat over waarom stem je op Wilders, dat ze ook zeggen van ja, het is voor mij een proteststem tegen de gevestigde politieke partijen. We hebben nog een filmpje. De politieke partijen hebben tot op heden geen effectieve strategie gevonden om Wilders de wind uit de zeilen te nemen. In de jaren 30 van de vorige eeuw onderkenden velen ook pas de dramatische gevolgen van het nationaalsocialisme toen het te laat was. Citaat uit het NRC Handelsblad. Nogal stevig. Ja, absoluut. Ik vind ook echt dat het, zo voel ik het in ieder geval, mijn dure plicht om daarvoor te waarschuwen. Ik zeg dus absoluut niet. Maar dat voelde Wilders, het ook zo, die sfeer van binnen? Dat het, Als je echt verdiept in de periode van de dertiger jaren en het opkomende nationaal socialisme, dan zie je in de manier waarop hij populistisch probeert de emoties en de angsten van het volk te mobiliseren. Dat daar echt treffende overeenkomsten zijn. Ik moet u zeggen, ik weet niet of u het gelezen heeft, maar deze week stond er een klein berichtje in de metro dat jongeren in Almere daar bij allerlei winkeliers die bepaalde affiches voor politieke partijen achter hun ruiten hadden hangen, naar binnen kwamen en zeiden, wij zijn de stormtroepen van de PVV. Ja, ja, ja. Affiches weggehaald. Zelf gebruiken ze ook het woordje stadscommando. Stadscommando's of stadscommando's, dat woorden. Ja. Nou, ik bedoel, het feit dat, kijk, hij zal dat niet georganiseerd hebben, Wilders. Maar het feit dat Wilders dit soort terminologie gebruikt en dus zegt, we moeten stadscommando's
strafcommando's in Almere komen. Dat brengt dus een aantal jongeren op het spoor om dit soort activiteiten te gaan doen. Maar er blijven wel twee vragen over. Hè. Aan de ene kant, is het effectief om daarop te wijzen? Agnes Kant heeft het gezegd op televisie. Hij heeft een verband gelegd met de geschiedenis. En toen zei Wouter Bos meteen, dat moeten we niet doen. Ja, nou ja, daar verschil ik dus van opvatting over. Maar ja, ik verschil al langer met Wouter Bos van opvatting over hoe je met Wilders om moet gaan. Ik ben maar zo eigenwijs om te denken dat, naar mijn idee, een van de oorzaken waarom de PvdA, het valt mee, maar ten opzichte van 2006 natuurlijk dramatisch verloren. 1/3 gemiddeld minder raadsleden op PvdA plekken straks dan in 2006. Dat heeft alles te maken met dat Wouter Bos pas op het allerlaatste moment een hele duidelijke afstand van Wilders heeft genomen en dus echt heeft gezegd van het is voor ons uitgesloten dat we met zo'n partij in één kabinet gaan zitten. Nou, dat was iets waar ik van begin af aan met Wouter Bos een discussie over heb gewoon gehad. Omdat ik zei van daarover. We moeten stelling nemen tegen Wilders. En het is niet zo dat wat vaak gezegd wordt dat als je stelling neemt tegen Wilders dat je dan de mensen die hun heil zoeken bij Wilders, dat je die van je vervreemdt. Ja. Je moet het gesprek met die mensen aangaan dat waar Wilders de oplossingen die hij voorstelt voor de reële problemen mensen ervaren, dat gewoon geen reële oplossingen zijn. De tweede vraag is natuurlijk ook van, is het 1 op de 5 mensen heeft er gestemd op Wilders? Ja. In Almere, vergissen zij zich allemaal? Nee, natuurlijk of zijn ze niet. Slecht voorgelicht? Nee, die mensen die, vooral omdat die twee dingen van onbehagen over migranten, wereld zien ze veranderen, onzekerheid daarover, maar ook het gevoel van teleurstelling en geen vertrouwen in de gevestigde politieke partijen. Dat is niet alleen de PvdA, dat is natuurlijk breed, je ziet het bij het CDA. VVD, nou, die is weer een beetje opgekrabbeld, zou je kunnen zeggen. Maar dat is gewoon heel sterk. En dat heeft ook te maken met dat er dus inderdaad geen antwoord is. Waardoor er weer vertrouwen is in de politieke partijen, in de leiders van de politieke partijen. Ja. Waardoor mensen zien. Dat hebben ze nu goed duidelijk gemaakt. Maar de vraag is nu ook weer, wat gaat de BVV doen? Mensen verwachten dat zij eeuwig in de oppositie willen blijven zitten, dat ze niet het bestuur willen gaan vormen. Dat verwacht ik ook, ja. Dat verwacht u ook. Het feit dat Wilders zowel op het landelijke niveau heeft hij geroepen, het is ook heel grappig, het is ook tegenstrijdig, heeft hij gezegd, AOW na 67 voor mij uitgesloten, dus het moet op 65 blijven, ononderhandelbaar. Hij weet gewoon dat de partijen waar die eventueel, die de deur nog niet hebben dichtgegooid, de VVD en CDA ook nog niet helemaal, dat die absoluut willen dat die AOW naar 67 gaat. Ja. Dus daarmee zegt hij gewoon, sluit hij dat zelf uit op die gronden. En op lokaal heeft hij het dus gedaan door dat idiote punt naar voren te brengen van die hoofddoekjes die verboden moeten worden. Dat doet hij kennelijk opzettelijk. Maar gaat hij niet ook, en dat is misschien wel het meest angstaanjagende, een psychologische druk uitoefenen? De bewindslieden die wel zullen gaan besturen, zullen onbewust of soms zelfs bewust rekening moeten houden met de standpunten van de grootste partij. Nou ja, niet als het dus gaat om een aantal punten over hoe hij verdeeldheid zaait in de samenleving. Daar moet je geen rekening mee houden, daar moet je een antwoord op geven. Ja, dat doen ze dus wel formeel. Ja, maar nou ja, nee, onvoldoende antwoord. Want ik bedoel, kijk, 1 is dat je zegt van wij willen geen verdeelde samenleving in Nederland. Maar 2 is dat je heel concreet aan de slag gaat om die reële problemen die er zijn, die mensen ervaren in hun wijken en buurten waar ze wonen. Het feit dat er criminaliteit is, dat er onveiligheid is, dat het onderwijs niet goed is, dat er werkloosheid is. Dat zijn hele concrete problemen die gewoon daar aangepakt moeten worden. Oké, en we gaan het hebben over uw boek. Want daarin worden die reële problemen een beetje bij elkaar gebracht in de vorm van verhalen. Het boek heet De Verborgen Kracht van Migrantenvrouwen. Het is voor vrouwen heel belangrijk dat ze de kans krijgen om te leren, slim en talentvol als ze zijn. Als het verboden wordt om dat in aparte vrouwengroepen te doen, kruipen ze gegarandeerd weer in hun schulp. Maar hoe is het dan voor haar dat haar dochter wel naar een gemengde school is gegaan en met mannen en vrouwen samenwerkt? Sarah doet er niet moeilijk over. Ja, zij is nu eenmaal in een andere tijd opgegroeid. Ze is niet anders gewend.
Waarom heeft u dit boek geschreven? Nou ja, toen ik minister was, kwam ik dus iedere maandag in die 40 vogelaarwijken, zoals ze nou een beetje inmiddels heten. En daar kwam ik dus heel veel van die initiatieven lokaal tegen, van vrouwencentra heten ze meestal, multicultureel of nou ja, hoe ze ook worden genoemd, die op een hele positieve manier bezig zijn met talentontwikkeling van migrantenvrouwen. Mm-hmm. En nou ja, toen ik naar huis gestuurd werd als minister, bleef me dat maar bezighouden. En ik dacht van ja, daar heb ik zoveel talent en kansen gezien. Dat moet je doorvertellen. Ik dacht, nou niet doorvertellen, ja, ik wil het zichtbaar maken. Want ik vind dat het veel te weinig zichtbaar is in de samenleving. Dat er dus heel veel migrantenvrouwen met een emancipatieproces bezig zijn. Mm-hmm. En tweede is, want ik laat het niet bij dit boek, is dat, er ook gewoon, ik wil dat hier dus meer kansen en meer mogelijkheden voor komen in, nou, ik heb mezelf de ambitie gesteld, 50 gemeentes de komende 2 jaar. Ja. Dus ik wil het ook op de politieke agenda krijgen van deze kant moeten op. Want voor wie is dit boek geschreven? Is dit geschreven voor de vrouwen zelf? Of is het geschreven voor mensen die het allemaal niet weten en misschien wel niet willen weten? Voor een groot deel, op de eerste plaats voor politici en bestuurders, die denk ik dit onvoldoende op hun netvlies hebben. Omdat ze beelden hebben over dat die vrouwen... Dat is uw bedrijf met het boek ook een beetje politiek. Absoluut. Als je nadenkt over bijvoorbeeld de gigantische tekorten aan arbeidskrachten die we in de zorg krijgen. Al die vrouwen, als die dus hun talenten ontwikkelen... Talent is gewoon aanwezig. Ja. We gebruiken het gewoon erin. U trekt in uw boek ook een parallel met de voorgaande emancipatieprocessen in Nederland. Ja, daar ben ik zelf een product van. Ja, okay. Het verhaal van uw moeder komt erin terug. Ja. Legt u eens uit. Nou ja. Is dat goed te vergelijken? Ja, op een bepaalde manier wel. Zo voel ik dat ook echt en zelf. En het verhaal van deze vrouwen. Ja. Kijk, mijn moeder is... Ik ben zelf ook een boerendochter, maar mijn moeder ook. Die kon erg goed leren. Op 12-jarige leeftijd na de lagere school kwam het hoofd van de lagere school bij mijn opa, haar vader. En die zei van, nou, Corrie die kan zo goed leren. Geef er de mogelijkheid om verder te leren naar het voortgezet onderwijs. En mijn opa die zei gewoon, geen sprake van. Een vrouw hij zei het op een hele mooie manier. Ja, hij zei het in het Zeeuws, zei hij. Ja, want ik durf dat niet uit te spreken. Luren wassen en kroten koken. En dat betekent dus, een vrouw is er voor luiers te wassen en kroten, dat zijn rode bieten, te koken. Okay. Dus gewoon kinderen op te voeden. Niks en, geen HBS. En, okay. Het aanrecht. Ja. Dus thuis voor man en kinderen zorgen en het huishouden runnen. Ja, dan zegt mijn moeder die was moeder daar zo wel. Moede over. Ja. Die heeft zich toen, dat heeft ze dus aan ons verteld, voorgenomen, mijn dochters zullen wel de kans krijgen. Dus zij is generatie geweest geëmancipeerd. Zij zelf heeft het niet kunnen bereiken, maar ze heeft ervoor gezorgd dat haar dochter... Ja, en ze heeft natuurlijk, wat je ook bij deze migrantenvrouwen ziet, vervolgens heeft ze, ze is gewoon een autodidact. Ze heeft zichzelf gaan ontwikkelen. Ze is actief geworden in de plattelandsvrouwen, is er voorzitter van geworden. Ze is in de boerinnenbelangenclubs actief geworden. Ja, maar de situatie van uw moeder is toch niet helemaal te vergelijken met de situatie van uw vrouwen nu? Omdat er culturele verschillen zijn, er zijn religieuze verschillen, de familie is anders. Nee, absoluut, tuurlijk. Er zijn verschillen. Dus, zijn die heel groot? Die zijn ook heel groot, maar de mechanismes zijn voor een deel ook hetzelfde. Dat kan ik misschien het beste duidelijk maken aan de hand van een voorbeeld dan over de eigen stap die ik heb gezet. Ik kwam uit een heel gesloten dorp in Zeeland. Ik ging op mijn 18e studeren. Niet naar de universiteit, want daar hadden wij het idee van dat is niet voor ons soort mensen. Dus ik ging naar het hbo in eerste instantie. Mm-hmm. Ging pas later naar de universiteit. Maar ik herinner me momenten dat je, doordat je uit zo'n milieu en zo'n omgeving komt waar studeren niet gewend is, een andere levenslijn. Ik stortte me daar natuurlijk vol in. Dus ik werd lid van de studentenvereniging. Ging in de barcommissie zitten. En dat betekende dat ik één keer in de week bardienst had. En dan ging het dus om half... Ja, oké, maar... dat betekent dat ik om 16:30 op mijn fiets naar huis fietste. Ja. En dan realiseerde ik me
dat dat de tijd was waarop mijn ouders opstonden en begonnen met het werken op de boerderij. Ging u naar huis? En dan ging ik naar huis en dan ging ik in bed liggen. En dat durfde ik hele lange tijd niet thuis te zeggen. Ja, ja. Omdat ik dacht van ja, dat begrijpen mijn ouders totaal niet. Dat is maar een ziet hele... u nou hetzelfde gebeuren met de dochters van deze vrouw? Natuurlijk. Die komen ook in een andere wereld terecht dan de wereld van thuis. En hebben dus ook te dealen en zich een nieuwe plek te geven. Hoe gaan ze daarmee om? En hoe hou je een band met thuis? En hoe vind je je plaats in die nieuwe samenleving? Mm. En voor hun is dat natuurlijk nog heftiger, omdat er nog grotere verschillen in cultuur zijn. Ja. Nog grotere verschillen als het gaat om een andere religie. Dus het is absoluut van een andere orde, zal ik maar zeggen. Maar het mechanisme en de vragen zijn denk ik heel vergelijkbaar. De emancipatieprocessen gaan altijd gepaard met het meedoen van de tegenpartij, zeg maar, de man in dit geval. Ziet u de allochtone mannen, migranten mannen, meedoen aan het emancipatieproces van hun vrouwen? Nou, heel schoorvoetend, maar het begint op gang te komen. Dat vond ik dus ook het leuke van de gesprekken die ik met die vrouwen voerde. En ik heb er een aantal ook expliciet... En hier is een van die vrouwen in beeld. Deze vrouw met die tas. Ja. Naar gevraagd. En zij is dus, heeft dus nu een betaalde baan in het Wereldvrouwenproject in Nijmegen. Betekent ook dat ze een paar avonden werkt om cursussen te geven. En zij vertelde dus, ik zei van goh, want ze is er zelf enorm trots op. Ze heeft de kinderen meegenomen te laten zien waar ze werkt als moeder. Hoe gaat dat? Hoe vind je man dit? Mm-hmm. En ze zei van ja, die vindt het moeilijk. Want kijk. Ik zeg dus nu 's avonds, ik ga werken, jij moet op de kinderen passen. Ja, ja. Nou, dat is een schok voor die man. Of bijvoorbeeld, het lijkt klein, maar het is natuurlijk enorm een grote stap in die verhouding. Dan zit die man, zitten ze alle twee op de bank en dan zegt die man, ik heb trek en thee. Ja, en dan zegt zij, je weet waar het staat in de keuken. Ja. Nou, dan zegt ze zelf, dat was ondenkbaar geweest een paar jaar geleden dat ik dat gezicht zou hebben. Ik zou onmiddellijk opgestaan zijn en niet tegenmaken voor mijn man. Ja. En de moeder, die kwam dus, die woonde in Marokko, die kwam dus in Nederland op vakantie bij hun. En die zag dat zij dat zei. En die heeft er dus over onderhouden de volgende dag. Die had de hele nacht niet geslapen. Dat haar dochter tegen de man zei, je weet waar de thee staat. Ja, ja. Maar het zijn dus hele krachtige vrouwen. Die u portretteert, hebben die nog steun nodig van de overheid? Hebben die nog een steun in de rug nodig? Nou ja, kijk, het bijzondere van die vrouwencentra is dat het dus echt initiatieven van onderop zijn. Maar om dat werk te doen, ja, heb je gewoon heel ordinair. Heb je een ruimte nodig? Zie je dat het toch ook belangrijk is dat je één betaalde kracht tenminste hebt? Want als je dat allemaal, hè, er werken heel veel vrijwilligers, maar als je dat allemaal door vrijwilligers moet laten doen, dan op een gegeven moment is de kans dat de rik eruit gaat bij dat mensen. Dat zegt u ook gewoon, in het boek, hè? De continuïteit is een groot probleem. En ziet dus dat ze steeds van jaar tot jaar moeten knokken om een beetje subsidie te krijgen. En ik zou dus zo graag willen dat we dit op waarde schatten en zeggen van, hier gaan we gewoon in investeren als samenleving. En er hoeft helemaal geen extra geld voor te komen. Want we hebben, laat ik het maar oneerbiedig zeggen, bakken geld op het lokale niveau om mensen in te burgeren, de taal te leren, mensen naar de arbeidsmarkt te krijgen. Alleen de vraag is, waar besteed je dat aan? En wil je dat ook aan dit soort initiatieven besteden als gemeente? Ja. Dat wil ik laten zien met dit boek. Dat als je hierbij aansluit bij die initiatieven die door vrouwen zelf genomen zijn, dat de kans op succes dan vele malen groter is. Maar u zegt ergens ook in het boek, en dat probeer ik nog te begrijpen, dat de overheid vaak niet echt helemaal bevorderlijk bezig is wanneer het gaat om emancipatie. In de zin van dat emancipatie niet van bovenaf kan komen. Nee. Maar dat gaat er dan over, bijvoorbeeld inderdaad, dat dan de politici zeggen van, aparte vrouwengroepen, geen sprake van, want man en vrouw zijn hier gelijk. Apart inburgering, apart zwemmen in Den Haag. Daarvan hard gemaakt in de tijd. Absoluut. Ja. Niet omdat ik vind dat dat ik niet voor gelijkheid van man en vrouw ben. Natuurlijk ben ik daarvoor. Alleen, het verhaal wat we net hoorden van zo'n vrouw die zegt,
Ik ben 40. Mijn hele leven heb ik in een aparte vrouwenwereld doorgebracht. Zo ben ik opgevoed. Als ik wil leren, dan moet ik mij veilig voelen om fouten te durven maken, om vragen te durven stellen. In een intieme omgeving. In een beschermde, vertrouwde omgeving. En zodra ik in een omgeving zit waar ik moet leren met mannen, dan durf ik dat niet. Dan kruip ik in mijn schulp. Onbehagen. Ja, en dan, dan laat ik mijn zwakheden niet zien. Dan ben je dus gewoon niet effectief bezig. Want je wil juist dat die vrouwen zich ontwikkelen en leren. En doordat je dan het dogma van wij zijn hier allemaal gelijk, u moet dus met elkaar in één groep zitten, ben je te ver gegaan. Dus laat eerst dat proces rustig beginnen in die aparte vrouwengroep. Mm-hmm. En dan gaan ze daarna verdere stappen zetten. En dan vallen die barrières weg. Ja, we hebben nog een filmpje. We zitten elkaar al sinds, al jaren, maar eigenlijk sinds het essay van Paul Scheffer, het multiculturele drama in 2000. En daarna de moord op Fortuyn en de moord op Van Gogh zitten we elkaar aan te praten dat het ontzettend slecht gaat, dat alles moet slecht praten. Ja, is alleen maar aanpraten. Want als je naar de feiten gaat kijken, als je die helemaal op een rijtje gaat zetten, dan blijkt dat wij het eigenlijk hartstikke goed doen. We doen het zelfs in vergelijking tot een van de meest bekende, de bekendste immigratielanden, de Verenigde Staten. Nou, Frans Verhagen die is heel positief. Die zegt van het is doen, in Nederland doen we het veel beter dan in Amerika. Ik ben er heel blij met zijn verhaal, omdat ik ook steeds als minister zeg, we benadrukken alleen maar wat er niet goed gaat. En er gaat heel veel wel goed. Als je kijkt naar de percentages van migranten tweede generatie die naar het hoger onderwijs gaan, dat is nu meer dan 12%. Dat is in een aantal jaren is dat verdubbeld. Dat gaat gewoon als een speer. Je ziet hoe die Marokkaanse meiden zich ontwikkelen, met name. Meisjes doen het relatief beter dan jongens. Dus die kant moet je. Je kan niet alleen maar over integratie praten als van het gaat allemaal slecht en het deugt niet. Er zijn twee werkelijkheden. Eén waarin je kan laten zien dat een aantal ontwikkelingen, kansen voor onderwijs die worden gegrepen, hartstikke goed gaan. Waar mijn moeder en ik een volle generatie over deden. En dan had mijn moeder nog basis lagere school. Mm-hmm. Doen zij in een snellere tijd, hè, want zij hebben vaak analfabeet of semi-analfabete ouders en gaan dan als dochters en zonen naar de universiteit of het hbo. Dus dat is een enorme sprong. Ja. Maar er zijn ook een aantal problemen. Een deel van de jongeren vindt de aansluiting niet. Criminaliteit, werkloosheid. Heeft dus ook iets te maken, want daarin denk ik dat Verhagen dat misschien onvoldoende onderkent, is dat doordat wij maar steeds naar die migrantengroep wijzen en zeggen van jullie doen het niet goed, gebeurt er dus ook iets met die mensen zelf. Ja, ja. Als het dus die gaat gaan over geloven dat het niet goed gaat. Ja, dat het niet goed gaat. En ook, ik wil heel graag bij die Nederlandse samenleving horen, maar accepteert de Nederlandse samenleving mij wel? Een van de vrouwen zei dat ook die ik interviewde in het boek. Zijn tweede generatie meid, nu 30, is in Utrecht in Zuilen geboren, die zegt, ik heb me altijd een Utrechtse, een Hollandse meid gevoeld. Ik ben nu actief in het vrouwencentrum in Utrecht en ik merk dat ik gewoon alleen maar, ik word helemaal niet als een Utrechtse, Hollandse meid benaderd. Mm-hmm. Ik word benaderd als een migrant, als een moslima die een hoofddoek draagt en die dus gewoon niet geïntegreerd is in de Nederlandse samen. En ze zegt, wat ik ben dus mijzelf af gaan vragen, wie ben ik eigenlijk? Ja, ja. En dan zegt ze van, ja, ik voel dus dat mij eigenlijk dat etiket opgedrukt wordt. Ja, en dan gaan ze het zelf geloven, self-fulfilling prophecy. Ja. Hoe moet het nou eigenlijk verder met uzelf? Hoe lang blijft iemand ex-minister? Nou ja, zijn hele leven volgens mij. Maar tenminste, als ik zie naar een aantal. Als ik dit boek zie, is dit een soort voorspelling? U zei al, 50 organisaties opzetten. Het leek me geweldig ambitieus. Ja, maar dat ga ik dus als vrijwilliger doen. Wordt dit een nieuwe missie? Ja, maar ik hou me al heel lang bezig met integratievraagstukken. Ook voordat ik minister was. Ik ben in 2000 voorzitter van de Taskforce Inburgering geweest. Mm-hmm. Op verzoek van Roger van Boksel, die toen minister van Grote Steden en Integratiebeleid was. Dus, en ook in de vakbeweging was het een onderwerp. Is gewoon een rode draad in mijn leven. Ja, maar bij in de vrouwenproblematiek, om het maar even zo te noemen, komen al die draadjes weer bij elkaar. Absoluut, ja.
Onderwijs, arbeidsmarkt, integratievraagstuk, armoedeprobleem, alles eigenlijk. Dus ja, wat dat betreft... Suggereert u niet een beetje dat als je het multiculturele probleem of de kwestie van de diversiteit serieus wil aanpakken, je bij de vrouw moet beginnen? Nou, ik denk dat zij inderdaad een ontzettend belangrijke sleutel vormen. Er zijn ook prachtige uitspraken in de Afrikaanse cultuur over. Hè? Als je begint met een vrouw te ontwikkelen, dan ontwikkel je een heel dorp en een hele gemeenschap. En dat blijft natuurlijk wel zo, dat het daar weer die jongetjes zijn en die zoontjes die de boel verzieken. Ja, maar je ziet dus ook hele leuke dingen. Een aantal van die centra, die zijn dus bezig met die moeders te praten over hoe voed je je zoontje op en je jongetje op. En hoe ga je daar in de opvoeding mee om te voorkomen dat hij inderdaad dat macho gedrag gaat vertonen en ongeëmancipeerd is. Er worden ook aparte jongensgroepen voor jongens die op de basisschool de hoogste klasse zitten ontwikkeld. Dus langzamerhand begint daar ook oog voor te komen. Beginnen ook die moeders te zien dat ze ook naar zichzelf moeten kijken van wat, hè, dat we dus niet allemaal van die jongetjes de verwende prinsjes maken, maar dat we ook zorgen dat zij aangesproken worden op wat voor rol ze in de samenleving moeten vervullen. Zou het niet een idee zijn om in plaats van een ministerie voor integratie een ministerie te hebben voor emancipatie, zoals we dat ooit gekend hebben, staatssecretaris? Ja, ik vind emancipatie moet wat mij betreft terug op de agenda. Toen ik minister was, dan zei ik van, ik zie gewoon voor me dat er een derde emancipatiegolf aan staat te komen en dat die gedragen wordt door migrantenvrouwen. Dat is echt iets wat gaande is. Er zitten zoveel vergelijkingen ook met, als je kijkt naar die tweede emancipatiegolf, wat we toen kregen we moedermavo's, VOS-cursussen, open school. Dat was allemaal die generatie van mijn moeder, die dus niet verder had mogen leren. Die grepen hun tweede kans en gingen dus nog allerlei ontwikkelingsactiviteiten doen. En ik zie dat dus ook bij die eerste en anderhalve generatie, ik zal maar zeggen de importbruiden die de afgelopen 15 jaar naar ons land zijn gekomen, die vaak ook lagere school of een beperkt aantal jaren voortgezet onderwijs in het land van herkomst hebben gehad. Dat zijn veel vrouwen, die importbruiden, die hebben 2, 3 kinderen. Die zitten nu op de basisschool. Die zijn 30. Die hebben dus nog een heel leven voor zich. Ja. Als je dus met die vrouwen praat, dan willen ze niet gewoon hun hele leven thuis zitten. Die willen een plek in de samenleving krijgen. Die willen een baan hebben. 2 redenen. Omdat ze willen dat hun kinderen het beter krijgen dan zijzelf. Ja. En dat ze daar een rol in willen kunnen spelen als moeder. En 2, ze willen zichzelf ontwikkelen. U bent dus hoopvol. Ja, als ik het zo. Absoluut. Mevrouw Vogelaar, bedankt. Heel graag gedaan.